Hoi allemaal. Ik loop nu over een mooie brug boven de rivier de Tisza. De Tisza is een van de grootste rivieren in Hongarije. Deze maand leer ik weer Nederlands en ik vertaal vaak korte zinnen van mijn moedertaal, het Hongaars, naar het Nederlands. Ik heb hier deze blaadjes met korte zinnen in twee talen, Hongaars en Nederlands. Ik neem deze blaadjes eigenlijk overal met me mee. Ik heb ze de hele dag bij me. En ik vertaal een paar zinnen als ik met iets fysieks, iets anders bezig ben. Bijvoorbeeld als ik me aankleed, schoonmaak, iets eet of een stukje wandel. Eigenlijk zijn er elke dag veel momenten waarop ik iets anders, iets fysieks aan het doen ben. En juist op die momenten kan ik een paar zinnen vertalen. Bijvoorbeeld tijdens het aankleden, schoonmaken, eten, wandelen en zo verder. Ik vind deze oefening echt fijn, want het kost bijna geen extra tijd en ik kan het overal doen. Misschien kun je het ook eens proberen. Neem een paar korte zinnen, vertaal ze van je moedertaal naar het Nederlands, terwijl je bezig bent met andere dingen. Probeer het eens en laat me weten hoe het gaat.